Een bijzonder goede middag. Goeiedag. Wat is het met? Ja, dat is toch geweldig? Wat? Ja, Villa Wijnium. Ja. Wie heeft dat bedacht? Oh, het schoonbroer van Wilma bedacht. En wie is Wilma? Dat is mijn vrouw. Oh, is die er ook? Nee, Oh, die is er niet. Dus, en wie heeft het gemaakt? dat heeft hij gemaakt. Oh, de Ja, maar je hebt- schoonbroer. Ja. Maar wij hebben eerst in zo'n noodwoning gezeten. Ja. En dat was ook gewoon zo'n oud huisje. En iedereen zei dat ding dat wij weg. Toen kregen we het bord van Villa Wijnium. Toen je hier in dit Nee, toen we in die noodwoning. noodwoningje. Ja. Dus daar heeft dat bord ook al gehangen. Ja, ja. En dat vond je zo leuk. Ja, ik zeg bord gaat wel met naar het volgende huisje. Ja, geweldig. En het stiert nog altijd. Ja, Ja, want we hebben 6 dagen storm gehad achter elkaar. ja, ja. Maar dan is hij niet ontzettend veel afgeweid. Ik zeg, gaat er best met. Oké. Ja. Ik zeg, die buurman die staan er lang als dat ik leef, dus die zullen auto ook wel blijven staan, of niet? Ja. Ja, die kunnen volgens mij wel wat hebben. Die geven nog een beetje mee in de wind. Die is wel, ja. dat Hey, is wel beter. wat een apart hoes op deze plek. Ja. Heb ik al gezet. Nee, die noodwoning van ons was ook een houten huisje. En dat bevalt heel goed. Nou, ik zeg ook, dat willen we ook een houten huisje hebben. En ja, dus ik kijk wat voor drama's dat je meemaakt om daar bij te komen dan. Bijzoer. Wat Ja. voor drama's. Ja, wat wel, de gemeente, wat wel, de welstand wil dat niet, en weet ik wat. En toen op een gegeven moment was het ook, ja. Ja, maar dat is een vakantiehuisje. Ja, ik zeg ook, maar ik wil mijn vakantiegevoel halen. joh. En zodoende. Zelf gebouwd? Ja, we nanemen dan het in Blitzwijk, die huisjes ook allemaal gebouwd. Op het Roekenbos of zo? Ja. Oh ja, oké. En dat is Oh, dus een- daar had je ervaring met vakantiehuisjes. Ja, ja. Nee, maar dat weet ook precies hoe dat moest, want het is toch een sport apart een auto schijnbaar. En wie lang stiert het nou, het hoes? Van 2008. Toch al zo lang. Ja. Heb je er veel onderhoud aan? Nee. We hebben nou één keer geolied en alles. Ja, maar dat is allemaal hardhout dit hè. Dus. Zou ze dat in deze tijd nog kunnen bouwen? Ja, niet voor de prijs denk ik wat je ervoor betaald hebt. hè? Nee, dat denk ik niet, nee. Nee, dat is, dat wel ja, maar het is, nee, dat is gewoon allemaal hardhout. Ja, ik zeg, er hoeft mensen niks aan te doen, ik roep geen beestjes in. Dus, Heel goed. ja, Waar stonden we nou? Huurt dit bij Meerlo? dit weer bij Merlo, ja. Oké. Ziet je ook echt in een dorpje? Ja. Niet leven niet Merlo gewoond, dus. Ook op deze plek? Nee, was met in de dorp. Daar bij de burgemeesterswoning tegenover. Waar is de burgemeester? Is dat bij de kerk? Nee, nog voor de kerk van hieruit. Oké. Dus, Ja, we komen net uit de dorp. ja, Ah, je hebt een broertje gegeten bij de Mekker. ja, daar vlakbij, dat is goed tegenover waar ik woon. Oké. Nou, we toen is boerderij en dat is in 93 is dat hier naartoe gegaan. En je ziet nog altijd aan boeren? Ja, een beetje. Een beetje. Ja, speeljes hebben we nog. Ik wou net zeggen, een beetje boeren, dat giet toch niet, of wel? Wel, Ja, een beetje van dit en een beetje van dat en dan komen we er ook, hè. maar sperjes. Ja, Het laatste wat ik van de sperjes huurde was dat ze nog geen mensen maar koos te krijgen om ze van de plak af te halen. ja, dat kan. Heb je dat probleem ook gehad? Nee, tot nog toe nog niet. Dus, Waar haalt je die mensen dan vanaf? ook in Polen. Oh, dus heb je dan mensen die er jou terugkomen? Ja, de meeste wel, ja. Nee, dat zijn ongeveer altijd dezelfde, dus... En komen die dan uit Polen of zitten die meestal gewoon hier in de buurt? Nee, die komen allemaal uit Polen. Die blijven dan 6, 7 weken hier en dan gaan ze weer terug naar Polen. En waar slopen die dan? Hier bij ons achter.
Er zitten hier wooncontainers. Laten we gewoon wooncontainers komen en dan dat we zien. Oké. En dat bevalt misschien maar heel goed. Aan allebei de kanten. Ja. Nee, maar dat is ook zo. Ik zeg ook al, als je de mensen netjes doet behandelen. Was je geeft, Chris ook terug. Ja. Dat is ook, er zitten er hierbij die zien al 10, 15 jaar komen die hier, dus. Zit je ook al eens door geweest? Ja, ook Ja? al. Ja. Dat is al lang geleden. Maar ook bij mensen die dan wel eens heen gewerkt Ja, hebben? ja. Wie is Polen? Hoe dat is? Op zich valt er nou wel met, hè. Toen wij er zijn geweest, begin, ja, wat is dat, begin 2000. Toen was het nog, maar als je kijkt wat die in 20 jaar hebben gedaan. En dat heb ik altijd tegen die Polen gezegd van, wij kunnen niet meer zo hard vooruit gaan, maar jullie wel. Maar die zijn ook heel hard vooruit gegaan, ja. Nee, als je kijkt hoeveel, net is die wegen en alles. Oh, dat is heel wat anders dan toen wij er kwamen. Ja. Maar was het wel gezellig toch? Ja. Leuke mensen? Ja. Ja? Heel dankbare mensen. Dus nee, dat is toch goed bevallen, ja. En heb je toen in een hotel geslopen of overnacht bij... Nee, gewoon ja, in een hotel geslopen. Ja, maar niet bij Polen zelf? Nee. Oké. Nee, dat is, ja, dat wel, die Polen ook. Als je doorkomt ook, je krijgt eten, daar heb je meer als een week genoeg aan. Oh man, dat is... Ja, stevige kost hadden die van, hè? Ja, maar Ja. ook zo, weet wel. Die willen alles voor je doen en dan weet ik wat. Ja. Ik zeg, dat gaat niet, dat moeten niet doen. Ik zeg, dat moeten die mensen niet zo lastig vallen. Die willen eigenlijk alles doen en dat... volgens mij werkt dat niet zo goed. We kunnen beter zeggen van... Een beetje te gasvrij misschien. ja. Ik zeg, kunnen we een hotel meer, hoe komen we wat terug en dan zien we wel verder. Maar dat is... nee, op zich is het een heel mooi land, ja. Spreek je ook een woordje Pools inmiddels? En mijn vrouw wel. Ja? Ja. Oh, dus Wilma giet meestal met de werkers om? Nee, ik wil me hier met sorteren met de werkers en ik op het veld. Maar dat is... nee, de Pools, dat lukt niet zo best. En Wilma is er nou nee? Is die aan het werk ergens? ja, is Pools rondbrengen. Doet hij dat met de fiets? Ja. Het kan toch niet zo zien dat we misschien Wilma net gezien hebben bij de bakker? Nee, hè? Oh, dat zou goed kunnen. Ja, er woont een vrouwke die haalde door volgens mij de pas uit de... Ja, dat heb ik nu zo. Een half uur, 3 kwartier geleden. Oh, dat zou zo maar kunnen. Ja, dat zal wel geweest zijn. Nee. Dus een beetje de pas rondbrengen, of een beetje de pas rondbrengen in weer en wind. Ja. Want daar hebben we weer wel respect voor. En nog een beetje asperges en dat is het. Ja. Ja, ik weet niet, je ziet moeilijk in te schatten. Hè. Hoezo? Nou ja, qua leeftijd. Wel? Moet je nog werken? Of, Ja, ik denk het wel, ja. Tenminste, ik weet niet waar wij er anders voor moeten betalen. Nee, maar ik ben de rest van het jaar ZZP'er. Niet in de asperges, denk ik. Nee, SPS is maar 6, 7 weken. En is dit iets met iets wat veel herrie maakt, wat je als ZZP'er doet? Ja. Timmerman? Nee. Nee? Wat dan? Het meeste is lassen. Laswerk en constructie eigenlijk zo'n beetje. En dat, maar het is nu in de bouw, is het schreeuwend druk. ja. Doet je door ook constructies en zo lassen? Ja. Ook al. Dus. En heb je dat altijd gedaan? Ja, eerst hebben we melkkoeien gehad. En op een gegeven moment weer een beetje zoveel regen, zo weet ik wat. En dan zei ik ook, ja, dan noemen ze dan zelfstandig zijn. Ik zeg, nu niet meer iedereen zit als de regels voor te schrijven. Ja, gaat niet. En dan heb ik op een gegeven moment gezegd, nou bekijken met hoe rommel, ik doe het niet meer. En zo met koeien gestopt en ja, ik zeg, ik ga wel ZZP'er doorleven. Maar laatste koos je toen al? Ja. Ja, weet ik veel. Ja. Hetzelfde geldt, had geen cursus gevolgen van opleiding gedaan of zo. Nee. Ja, die cursus hebben we vroeger op school gehad toen we jong waren. Dus. Maar het is wel handig als boer als je een beetje kan lassen. Hè? Want dan gaat dan zo links en rechts nog wel eens wat kapot. Ja, en als je hier naar de smid moet gaan zoeken, ja, waar zit ik als beest, hè? Lot hem. Dus, hè? Kunnen we niet meer op wachten dan. Dus ik denk dat je geen werk zat hebben, of nee? Ja. Want goede vakmensen,
Die moesten met een vergrootglas zoeken tegenwoordig. Ja, als je dat tegenwoordig huurt, overal bij alle bedrijven is het voort. Ja. En dat, ja, dat, nou wel. En volgens mij blijft dat ook voorlopig zo. Dus voorlopig heb je nog werk zat. Voorlopig blijven we nog bezig. Hebben we eigenlijk mazzel dat je toeziet nou? Was het middagpauze of zo? Nee, ik ben hier thuis bezig.